Vorige keer in de Battle of Africa. Na het graffiti-avontuur in Johannesburg vertrokken de deelnemers naar Soweto, waar buurtbewoner Tando's kennis liet maken met een township. Daarna was het tijd voor smakelijk vertier. De teams gingen braaien en moesten de buurt verleiden met hun grillkunsten. Boerenworst, helemaal gratis. Een koude braai is like een warme bier. We don't have a warm braai. Ik begin een beetje honger te krijgen. Honger naar succes zul je bedoelen. Matthijs en Bel van DSC wonnen deze challenge namelijk moeiteloos. DSC staat nu tweede in de wedstrijd, Vindicat staat nog eerste, Minerva derde en USC laatste. Iedereen kan nog winnen, op naar Eswatini. 3 landen, 4 verenigingen, 1 winnaar. In 1 week tijd nemen deze strijders tegen elkaar op voor de felbegeerde prijs. De eer om jezelf het listigste koor van Nederland te noemen. Welkom bij Battle of Africa. Johannesburg was geweldig, maar nu reizen we af naar het volgende land. Het Koninkrijk van Eswatini, voormalig Swaziland. Dit wordt het strijdtoneel waarop onze kandidaten moeten bewijzen of ze de kroeg kunnen inruilen voor een lange en zware trek door Malolotja. Welkom strijders in het Koninkrijk Eswatini, voormalig Swaziland. Een van de 3 koninkrijken die het Afrikaanse continent rijk is. We hebben ons ondergedompeld in de cultuur van Johannesburg. Maar nu gaan we ons testen op brute krachten, spierballen. We gaan het gevecht aan tegen de elementen der natuur en tegen elkaar. Slaap zacht vanavond, morgen de derde battle. Hard gaan of loeien is normaal gesproken mijn motto. De kandidaten kunnen er volgens mij ook wel wat van, maar vanavond doen we het even rustig aan. Morgen hebben we onze krachten namelijk hard nodig. Kijk, het is 5 uur. We gaan de strijders wakker maken. Vandaag is de fysieke battle. We moeten alle uren benutten van de dag. Zijn jullie er klaar voor, jongens? Dit is jullie proef, hè? Ja, zeker. We gaan voor de winst vandaag. Mooi. Heb je goed geslapen? Ja, heerlijk. Wat wordt jullie strategie voor vandaag? Even een diepte-interview. Voorbeschouwing. Na een korte nachtrust en een lekker ontbijtje is het dan eindelijk tijd om de kou te gaan trotseren. Het is dat ik weet dat ik in Afrika ben, maar als ik nu naar buiten kijk lijkt het net Noorwegen of zo. Het is zo koud. 2 dagen geleden was het 30 graden hier in Swaziland, vandaag 14 en regen. Het zit niet mee, maar hopelijk zijn de weergoden met ons later op de dag. Genoeg gemekker over het weer, tijd voor de derde battle. De Malolotja Rumble, een 3-delige strijd. Goedemorgen, we gaan beginnen. Hier naast mij Darren. He runs a company Swazi Trails, an adventure outdoor company here in Eswatini. It's going to be a lot of fun. Darren, what can we expect today? Today we're going to be outdoors. We're going to be challenging the weather. We've got this Dutch weather that's been brought all the way from Europe here for us. We're going to start off with mountain biking. We're going to be going downhill, and thereafter we're going to be going steeper downhill on foot, hiking to the Malolotja River. That's where we have the finals, but that will be a surprise. Aan het eind van het parcours liggen caps op de grond en het team dat de meeste caps weet te verzamelen, wint het eerste onderdeel. En guys, welk team is dat? Nee, Team Delft. Gefeliciteerd Delft, maar jullie zijn er nog niet. De deelnemers moeten nog een paar tijdsproeven afleggen. Daarna weten we pas wie de winnaar is van het mountainbike onderdeel en wie er voordeel krijgt tijdens de finale vandaag. 3, 2, 1, go! Go! Onderschat. Geen commentaar. Sorry, ik dacht echt van... Het was een spannende wedstrijd. Sommigen gingen nek aan nek. Mensen zijn op hun bek gegaan. Kettingen vlogen eraf. We gaan nu de winnaar bekendmaken. U zijn gewonnen! Jongens, gefeliciteerd! Jouw ketting vloog eraf de eerste ronde.
Jij was als eerste aangekomen met de dopjes. Hadden jullie wat achterstand, maar vervolgens hebben jullie alle proeven, alle tijdsproeven gewonnen. En daarmee verdient Team USC dus voordeel tijdens de Swaziland finale. Zij mogen als eerste hun tegenstander kiezen in de waterarena. Maar nu eerst, lekker hiken. Hier achter mij de vallei. Daar komt al het water samen, daar heb je de potholes. En dat is waar de battle zal gaan plaatsvinden in de waterarena. Degene die als eerste aankomt, die mag kiezen welk wapen zij gaan gebruiken in de ring. Alles bepalend dus. Deel 2, de hike. Maar voordat de teams tegen elkaar gaan racen, starten we samen om te genieten van het prachtige uitzicht. Het tempo mag nu wat omhoog. Gas erop! Hey guys, everyone ready? All out Africa, ready? Safety first. Hit it! Good! Ja. Lekker gozer. Team Vindicat wint de hike battle en zij mogen daarom als eerste hun wapen kiezen voor de derde challenge op deze bijzondere locatie. De Malolocha Potholes. Tijd voor de finale van de dag. Ready to rumble! Leuk die potholes, maar wat gaan we hier nu precies doen? Oscar, je gewoon salto, achteruit salto. Maatsko, dat kan ik niet. Geen salto's, Oscar, maar de deelnemers gaan elkaar van de raft af proberen te krijgen. 2 op de raft en 2 langs de kant om met ballen de ander ervan af te gooien. We zijn vandaag de zwakste partij. De zwakste partij. Laat ons niet kennen. Maar tussen ons zit het nog helemaal goed hoor. Ik ben benieuwd hoe makkelijk het is om daar een beetje balans te houden. Ik denk eerst zelf balans houden. Dan zo hard mogelijk beuken. Are you ready? Het kan nog best spannend worden. Ik maak er geen schijn van kans. Ik heb de eerste gewonnen, ik heb de eerste gewonnen. Minerva en Vindicat hebben het in de eerste rondes op kracht verloren. Tijd voor de finale. USC tegen DSC. 3, 2, 1! USC wint! Battle 3 voor USC! 4 punten. We zijn binnen. Ja, We wisten dat we gingen winnen, hè? Ja, fysieke opdrachten, de USC het beste in. Dus, We zeggen vaarwel tegen de upper pothole. We hebben met succes hier een avonturenspel gespeeld. We gaan weer doorhiken om 4 andere potholes heen. En dan gaan we naar de lower pothole. Dan gaan we naar kamperen. Heerlijk jongens. Wat een natuur jongen. Prachtig. We gaan door. We zijn aangekomen bij de mooiste campsite uit Swaziland, bij de Lower Potholes. We hebben de tenten opgezet naast de rivier. Voordat we de tent induiken, rammen we nog een paar keer de waterval af. De kandidaten moeten dit op een zo leuk mogelijke manier doen, want de video's worden op Instagram gepost en degene met de minste stemmen krijgt een nadeel in de volgende battle. Dit waren de jungles van Swaziland. We laten de potholes achter ons. We gaan naar Mozambique reizen. De USC heeft eindelijk gewonnen. Ze liepen achter op alle fronten. Maar niet meer. De inhaalslag is begonnen. Jongens, tot in Mozambique. De volgende keer in de Battle of Africa. De teams steken de grens over naar Ponta Douro in Mozambique. Deelnemers gaan het water op en gaan op zoek naar bultrugwalvissen. Wow! Daarna is het tijd voor de volgende battle. Niet van spierkracht of kookkunsten, maar eentje die zwaar op de lever valt. Cheers. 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 Risico, toch risico. Van de Frissen.